bij dit speelkwartier, dat 20 minuten duurt, van Roos Diepemaat. Jeroen Diepemaat, beeldkunstenaar, fascinatie voor klank. Ik ben de muzikant en muziekverteller en ik heb een fascinatie voor lijn en vorm. En wij lijken een duo-band, maar wij voelen ons minstens een kwartet als wij samenspelen, als we live samenspelen. Want wij zien de akoestiek als derde medespeler. Wij hebben alle twee instrumenten zonder klankkast, dus wij zijn afhankelijk van de ruimte. Daar spelen we ook graag mee. Fijne ruimte, deze fotostudio. Huiskamer had heel iets anders getekend. Hadden we ook meegezegd, denk ik. En wij zien de luisteraar als vierde medespeler. Ik wil niet zeggen dat jullie enorm moeten gaan meespelen. Maar jullie, de manier waarop jullie in klank gaan duiken, dat voelen wij en daar reageren wij op. Dus in die zin zijn we aan het samenspelen en zijn we dus minstens met z'n vieren. En wat doen wij dan? Wij spelen spontaan, wij improviseren. En voor vandaag hebben we dan toch echt wel wat paaltjes uitgezet waarbinnen wij dan spelen. Verwacht geen complete refreinen bij ons, maar bezie of preciezer beluister het misschien als een abstract werk. Moest ik wat zeggen? Ik moest nog wat zeggen, maar ik wil sowieso dit zeggen. Gisteren repeteerden wij en ik had iets gevonden, een uitspraak van Rumi. Waarvan ik zei van, nou Jeroen, dit vind ik wel bij ons passen. En de uitspraak is als volgt. Ik wil zingen zoals vogels zingen, zonder erover na te denken wie er luistert en wat er van gevonden wordt. Toen kwam Jeroen met een, ik wou zeggen een tegenhanger, maar dat klopt niet helemaal, het is een medehanger. Komt van de kalender van je oma, toch? En die konden we niet vinden, die kalender, die zit in verhuisdoos, want Jeroen is aan het verhuizen. Maar die is ongeveer als volgt. Als we alleen maar luisteren naar vogels die mooi zingen, dan is het heel stil in het bos. Ik noem het zelf klankschappen wat wij maken. Zie maar, hoor maar, proef maar, ruik maar wat je ervan vindt. En vertel me afgelopen wat jij hebt ervaren. Ik vind het heel erg